Overvecht is een prachtige wijk. Overvecht is een van de meest groene gebieden van Utrecht. De meeste straten in de stad worden genoemd naar mannen, terwijl de helft van de bevolking bestaat uit vrouwen. In Overvecht heeft men dan ook heel bewust gekozen, in de jaren 60, om een buurt te noemen naar sterke vrouwen. Als wij denken aan sterke, belangrijke, invloedrijke vrouwen in Utrecht, dan denken wij natuurlijk als een van de eerste vrouwen aan Catherijn Trein van Leemput-Voren. Zij leefde in de 16e eeuw. Haar man was een belangrijke Utrechter die veel invloed had op het stadsbestuur. En deze meneer van Leemput bewoonde met zijn gezin de Oudegracht 17, de Vergulde Kraan aan de noordkant bij de Weert-Singel. Een prachtig huis. Samen met deze mevrouw Trein van Leemput. En Trein van Leemput heeft de bevolking geleid in de opstand tegen Dwangbeurt-Vredenburg. Dwangbeurt-Vredenburg was door Karel V gebouwd om de Utrechtse bevolking onder controle te houden. Karel V leefde van 1500 tot 1558 en de Utrechters waren niet blij met die soldaten, die politiemacht die de Utrechters onder de duim wilden houden. En daarom heeft op 2 mei 1577 Trein van Leemput gestart een actie om de Dwangburcht af te breken, te slopen. En dat is gelukt. Dus een van de sterkste vrouwen in Utrecht, Trein van Leemput, is vereeuwigd hier met een prachtig beeld in Overvecht aan de Catherijn van Leemput-Dreef. Deze vrouw heeft hier haar houweel op de schouder. Op het beeld van Pieter de Hond in de binnenstad, vlakbij haar woning, heeft ze de houweel en daar stukken nog aan de voet gesteld. Dus ik zou zeggen, als u hier een sterke vrouw zoekt, een vrouw die haar houweel in de aanslag heeft, die haar mannetje wel staat, kom dan kijken in de Catherijn van Leemput-Dreef in Overvecht.